Deze paddenstoelenrisotto kun je zo luxe maken als je zelf wilt. Dus is het nou door de week, dan kun je deze risotto prima maken met alleen maar champignons. En in het weekend bijvoorbeeld een luxe variant. Nou, die maken we hier met kastanje, champignons, kanterellen en oesterzwammen. Die bak je dan in een aantal keer of in een aantal porties gaar. Er gaat salie en rozemarijn bij. En het in porties bakken doe je, zodat er niet te veel champignons in de pan komen, dan vocht loslaat en dan begint het te koken in plaats van te bakken. En na 3 minuten voor elke portie zijn dan de champignons ongeveer gaar. Die haal je uit de pan. Dan vergeet je olijfolie in de pan, dan gaat een sjalotje bij of een ui. Die bak je dan totdat die net gaar is en dan gaat de risotto rijst samen met de knoflook erbij. En dat bak je dan 1 à 2 minuten. Totdat je ze een beetje hoort springen. Dan gaat er een glas witte wijn bij. Je zou ook bijvoorbeeld martini kunnen gebruiken of droge sherry. Dat kook je in op laag vuur. Ga gelijk beginnen met het op smaak brengen van de risotto met peper en zout. Dan trekt het mooi de korrel. Wanneer het bijna het vocht door de rijst is opgenomen, voeg je een eetlepel van de bouillon toe en dat doe je keer op keer. Totdat de risotto eigenlijk geen vocht meer opneemt. Je ziet dat de risotto steeds romer begint te worden. Dan heeft hij ongeveer 10 minuten gekookt. En dan gaan er de champignons bij. Dat roer je goed door. Proef goed of de korrel nog een bite heeft, maar wel gaar is. En dan maak je het af met een klontje boter of slagroom. En dat doen wij hier in dit geval. Dan roer je het nog een keertje door, draai het vuur uit, zet je het een minuutje nog weg en dan heb je een heerlijke risotto. Eet smakelijk!